Ik ben Logan van der Meer en ik draai dus op de Himperste Molen. Ik ben nog steeds in opleiding. Binnenkort hoop ik dus het certificaat molenaar te halen, zodat ik nog wel eens op orenmolen wat draaien kan. Al deze Himperste Molen werd dus ik nog een mooie natuurpolder achterlaten van Staatsbosbeheer. En die combinatie, dat boeide mij enorm. Vandaar dat ik de Himperste Molen als molen uitzocht om daarop te draaien. Dus eerst de vlucht vrijmaken van de ketting, werd hij een barfly, de bliksemafleider draaien. Ik ga hem op een wienkruid, middel van de kruilier. En bovenin gaan we de paal losmaken. De paal die het weer omdraait en de wien van achteren komt, dan kan je het achteruit draaien. Hebben we vrijmaken. Toen hebben we de bodem erin zetten, de wienbodem, de eindbodem. Toen hebben we de zeilen voorlijn. Nou, dan draaien we dus water uit de polder. Te veel wien, nou, dan maak je de zeilen minder. En dat doe je door middel van zwichten. Dan kan je dus hele voorlezing gaan. En zelfs als het dus nog verder begint te waaien, kan je een zwaarmandje voorlezen. Dan ga je er maar een heel iets puntje. En nog verder, dan kan je dus helemaal je zeil voorlezen. Dan draait je gewoon op de bodem. Dat is ook best mogelijk. Het is een monument, die gaat net voort. Nee, die molen die gaat net voort. Nee.